Nou, ik was 23 jaar geleden kwam ik zonder mijn werk. En toen kwam mijn vrouw naar me toe en zei, heb jij niks te doen? Ik zei nee. Nou, ik weet nog een hobby, dat is bij Spijkerdorp. Toen ben ik naar Spijkerdorp toe gegaan, opgezocht en ik ben de dinsdagmorgen ben ik daar begonnen op een loop dat ik er zou blijven. En ik ben er nu nog en het doet me veel plezier. Maar je bent op leeftijd en ik wil nu van mijn leven genieten als de vrije man. Als ik 's morgens hier kom, dan ga ik de boel openen, dan ga ik koffie en thee zetten en dan ga ik naar de beesten toe om die te eten te geven. Dat is met de geiten, de konijn, de kippen, de duiven. En dan ga ik de boel schoonmaken, de tegelpaden, het geitenhok uitmesten. En dan zie ik er nog even wat andere klussen tussendoor doen. En dan is het 11:30, 12 uur. En dan ga ik weer naar huis. Ja, nou, dat is ook weer wat. Ik kom weer in het kantoor uit. En dan mooi de boel schoonmaken. Want ik heb zaterdag een feestje. En dan wordt er van alles georganiseerd. En wat er in de petto zit, dat is mij ook nog niks van duidelijk. Dus ik moet de boel schoonmaken voordat ik hier een feestje ga bouwen. Maar wat er allemaal uit de bus komt, dat weet ik niet. En ze willen me ook niks over vertellen. Dat is het geheim van de smet. Dus ik hoop dat het allemaal mooi in de bus komt, dan heb ik er ook plezier van. Zo, dit wilde ik altijd nog een keer beleven. Van mijn 23 jaar dat ik hier ben. Daar gaat hij. Yo! Ja, ik ben er. Nou, dit was het nou 23 jaar. Dit is mooi.